day is a struggle. My vision's getting blurry, I'm starting to see doubles. Steady searching for peace, yeah, all I find is the trouble. Tell me where is the light at the end of this tunnel, cause all I see is black, just as if I was blind. Trying to open my eyes, I'm just trying to survive. The fear of being behind is constantly on my mind. That's the reason I hustle, that's the reason I grind, cause I am one of a kind, trying to be the greatest. This is what I do, baby, I gotta make it. It's time to do this now. Hoe vind je het hier vanavond, man? Ja, lekker de muziek, ja, zoals altijd, een beetje Lambo-stijl vanaf vroeger. Mijn broer die ging er altijd naartoe en dat is, ja, is helemaal geweldig, zoals je hoort. Waar komen jullie vandaan? Van Maldegem. Maldegem. En hoe zijn jullie hier terecht geraakt? Met de auto. Ja, met een vriendin. En hoe was je dat Jungle Fever bezig was? Van veel vrienden die dat zeiden dat het zo tof was en al. En wat vind je van Jungle Fever? Wow, ik vind de tent een beetje klein. Het is klein, hè? Maar het is wel leuk. Ja. Hey, kan je vertellen van waar jullie vandaan komen? Het Ardegem. Ardegem. En hoe zijn jullie terecht geraakt? Met fietsen op Facebook, hè? Ja? Ja, ja. En wat vind je ervan vanavond? Ik vind het goed. Ja, goede muziek. Ja, ja. Ja, Hoe vind je de sfeer? Hoe vind je de sfeer een beetje vanavond? Het is wel veel volk, maar het is wel goed. Ja. Wat komt er allemaal bij kijken om een feestje als Jungle Fever te organiseren? Ik denk dat beter dat Thomas kan uitleggen. Er komt heel veel bij kijken. Dat wordt echt zo'n wat je onderschat. We zijn al, denk vanaf maart zijn we al bezig. Dus in minder dan een half jaar moet je gaan bedenken wat gaan we doen. Voor elke DJ laat je komen. Moet je vroeg bij zijn om te boeken. Want meestal zijn die een half jaar van tevoren zijn die al geboekt. Dus je moet echt geluk hebben soms daarmee. Ja, er zijn zoveel dingen die eigenlijk samenkomen. En daar heb je gewoon heel veel man voor nodig. We zijn eigenlijk begonnen met 2, 3. En er zijn intussen nu al 4, 5. Er komen steeds meer en meer bij. Je hebt gewoon zoveel mensen nodig. Alleen maar het organiseren van Jungle Fever. Naast de DJ's en het licht en het geluid is natuurlijk ook van belang dat op de avond zelf en ter voorbereiding alles ter uitvoering wordt gebracht door onze mensen van de vereniging. Dus daar zijn we toch denk ik alles samen wel met een man of 50, 60 zijn we al om alles voor te bereiden. Dus de tent bouwen, maar ook zelf natuurlijk de drank voorzien en alles gebeurt gewoon. Nou is het zo dat het vorig jaar 2 uur was. Hoe is het jullie gelukt om nu 4 uur te maken? Ja, dat was even gelukkig en goed overleg met de gemeente Sluis gegaan. We willen de gemeente Sluis ook bedanken dat wij de kans hebben gekregen. We zijn dus een proefproject binnen de gemeente. En we hopen dat het zeker voor volgend jaar ook verder kan. Omdat het voor ons niet mogelijk is om 2 uur zo'n feest stil te zetten. Omdat je dan enorm veel problemen krijgt. En nu ging om 4 uur gewoon iedereen netjes naar huis. Iedereen had zoiets van het was leuk, het was goed. 4 uur is gewoon een mooie tijd. En dat is veel minder probleem dan dat je om 2 uur de muziek stillegt. Wat is je drijven om DJ te zijn? Het is gewoon heel leuk om het publiek te entertainen, je eigen platen die je maakt ten gehoor te brengen, platen van collega's. De sfeer is ten goede te brengen, het publiek in te schatten en zo. Dus via deze weg wil ik ook iedereen bedanken, de sponsoren, de vrijwilligers en ook de gemeente dat dit mogelijk konden maken. Dus tot volgend jaar.